Hoi en leuk dat je kijkt naar een nieuwe vlog. Ik neem jullie mee en dit keer is iets anders dan anders, want zoals je achter me ziet is de winkel aardig leeg en zoals je achter me hoort. Het wordt een iets andere vlog als wat jullie normaal van mij gewend zijn. Maar ik neem jullie wel gewoon mee, want er komen hele toffe dingen aan. Ik ga leuke dingen doen. Gisteren heb ik al flink video's opgenomen en het voordeel van een lege winkel is dat je ook veel lege muren hebt. Dus ik had overal plekjes waar ik goed kon staan met goed licht. Vandaag ga ik eventjes een dagje inpakken. Er is nog wel goed besteld. En dat ga ik eigenlijk vandaag doen. Ik denk, ik neem jullie gewoon mee in alles wat ik ga doen. Dus of ik nou op inkoop ga of er komt weer wat nieuws online. Ik laat het gewoon lekker zien. En kijk gezellig mee. Goedemorgen, een nieuwe week, nieuwe rond, nieuwe kansen. En dat voelt helemaal nieuw, want we hebben even vakantie gehad. Heerlijk genoten, opgeladen. Maar dat betekent wel dat we vandaag weer extra hard aan het werk gaan. Het klinkt hier nog een beetje hol, maar de planning is dat we binnenkort gaan verhuizen naar onze nieuwe locatie met het magazijn, de filmruimte en dat soort dingen. Dus daarin neem ik jullie natuurlijk mee hoe het allemaal heel leuk gaat worden. Tot die tijd ben ik hier in de winkel nog aan het werk met inpakken. En dus een beetje verhuizen. Maar er zijn wel gewoon heel veel bestellingen gemaakt en gedaan. Dus we gaan gewoon vandaag lekker aan de slag. En er komen vandaag ook pallets binnen. Ondertussen speelt Ricky hier bij mij. Dus die hoor je op de achtergrond. Ik krijg veel voorraad binnen, veel bloemschikframes en dat soort dingen. Dus ik heb er zin in. Dus laten we gewoon weer aan de slag gaan. Wij gaan even inpakken van heel veel kaarsen die besteld zijn. Er was een video die online is gekomen en daar is aardig van besteld. Ik heb goede hulp, dus dat scheelt. Ga gauw aan de slag. Zo, ik heb gewoon kleur van. Het is gewoon warm. Maar de pakketjes zijn klaar. Die ga ik naar het postpunt brengen. En ik kreeg net een melding dat de pallet morgen komt. Dat hij een dag vertraging heeft. Niet zo erg, maar laat ik hem morgen aan jullie zien. Goedemorgen allemaal. Het is de volgende dag. En ik ben weer in de winkel. Ik kreeg net een melding dat de pallets er zo aankomen. Dus daar heb ik heel veel zin in. Ondertussen ga ik vast beginnen met een en ander inpakken. Voor DIY pakketten die besteld zijn. Mijn vriendin is er ook weer vandaag. En wat ik nog even wou delen, ik raak helemaal in de war. Maar wat ik nog even wou delen is dat ik vanaf nu elke dag ook een filmpje plaats op Facebook als er nieuwe dingen binnenkomen. Dus mocht je dat leuk vinden, dan kan je me daar ook volgen en dan mis je niks. Kan trouwens ook op Instagram, daar deel ik ook meer. Maar heel veel mensen waren er heel enthousiast over, dus dat ga ik vanaf nu ook doen. En ik ga gauw aan de slag. Goede hulp, want we zijn heel nieuwsgierig wat erin zit. Gaan we eens even kijken, hè, wat er allemaal voor moois in zit. Wel voorzichtig, hè, dat ze niet omvallen. Dus ik laat jullie het gauw zien. Ik heb er zin in. Er zitten heel veel dingen in van PTMD, volgens mij ook wat Riverdale en dat soort dingen. Dus echt leuke merken, we hebben wel een leuke prijsje. En ik zal alles weer toevoegen aan de webshop, dus dan ga je daar ook gelijk shoppen. Oh, dit is zo mooi. Mooie metalen frames om een bloemstukje in te doen. Daar zet ik al een puntje in. Dus daar kan je een mooie oase op doen. Heel mooi zwaar materiaal. En ik weet dat deze echt heel leuk geprijsd is. Dus echt super tof. En er zit ook een mooi potje onder. Dus echt super leuk om een taartje bijvoorbeeld op te maken. Misschien heb ik hier ook nog wel een DIY mee gaan opnemen. Maar dat kijk ik nog even. Wat is dat? Kijk eens. Oh, een
hout. Wat is een hout? Nee, zilver. Dat is zilver. Dit is. Maar wat mooi, hè? Ja. Hier ga ik ook een DIY mee opnemen. Het is een halve schelp. Hij is van PTMD. Echt heel top. De binnenkant is zilver. En buiten, ja, het is een beetje paramoerachtig. Heel top. Echt leuk schaaltje. Deze leuke flesjes waar je ja, een bloemstukje of zo mee kan maken. Is leuk om los te verwerken. Hè? Oh, wauw. Volgens mij hebben deze meerdere groottes. Ik dacht dat ze kleiner waren, maar ik vind ze echt zo tof. Kijk dan, hoe gaaf op een schaal. Ik heb ook van die mooie schalen om ze op te leggen. Ik zal het straks wel even laten zien. Maar echt heel tof. Volgens mij is het in 2 maten. Dat doen wij hier nu niet. Nee, die heb ik al gedaan. Mooi, hè? Deze wil ik ook gaan verwerken in bloemstukken. Leuk voor de zomer. Kijk, een bol met schelpjes. Mama, een kleine helpje. Nou, mooi, hè? Voorzichtig, hè? Dat je niet kapot maakt. Leg hem maar voorzichtig terug. Super mooie potten. Oh, wauw. Dit is waar ik mezelf van huis. Echt heel top. Kijk dan. Die kleuren. Heel gaaf. Deze super toffe ja, flessen, vazen. Heel mooi met het krakelé. Geweldig. Deze wortelhout. Deze heb ik ook een keer gebruikt in een romantisch bloemstuk. En ja, ik vind het heel leuk om dit natuurlijke materiaal in het bloemstuk te gebruiken. Hè. En deze zijn al heel leuk met het wit en dan ja, het grijzige whitewash. Heel tof. Heel veel schelpjes, hè? Moet je eens kijken. Moet je opletten. Heel, heel. Dat is leuk, hè? Dat kan je ophangen. Die kan je ophangen. Deze leuke slingen van schelpjes. En die kan je natuurlijk zo ophangen. Maar ik heb het idee ermee, omdat er al gaatjes in zitten, kan je ze heel makkelijk met een krammetje vastzetten. Om daar een bloemstukje mee te maken. En daar heb ik al helemaal een idee van in mijn hoofd. Dus ik heb er heel veel zin in om daarmee aan de slag te gaan. Maar dat komt. Deze is er af. Deze is er nog een. Nee, nog een ronde. Wauw, echt heel top. Volgens mij zijn ze zelfs van binnen iets geglazuurd. Maar echt super tof. Met dit soort... Ja, die gaan we zo doen. Met dit soort vaasjes doe ik vaak eventjes een waterbuisje erin. Dan blijven ze heel lang echt heel mooi. En dan beschadigen ze ook niet van binnen. En je kan heel makkelijk schoonmaken als je er weer nieuwe bloemetjes in wil doen. Echt heel tof. En volgens mij heeft deze ook nog een andere soort. Deze is ook echt heel tof, jongens. Kijk dan. Van binnen mooi, van buiten mooi op pootjes. Dus ook leuk om... Ja, om bijvoorbeeld een bol in te maken en er zo in te leggen. Hè? Zodat je echt diep te kijken. Maar echt heel tof deze. Echt heel mooi. Het is een beetje ja, zwart bruin koperachtig. Heel mooi industrieel interieur. Ik zoek het even mee. Inpakken, dat laat maar in zitten. Hoe tof zijn deze van PTMD? Echt, als je dit op tafel hebt staan, een paar mooie magnolia takken of zo erbij in. Wat hout, echt heel tof. Deze komt misschien ook wel mee. Ja, die mag ik eigenlijk niet doen, maar ik vind het allemaal zo mooi. Deze leek me ook tof voor een DIY. Echt heel tof, dat industrieel frame. En dan om hier een bloemstukje in te maken. Hè. Laat me trouwens weten als je ergens een DIY mee wilt zien. Laat even hieronder weten, want misschien neem ik er dan wel eentje op. Zoals je ziet heb ik heel veel ondergronden, dus ik kan genoeg alle kanten op. Ik heb er zin in. Ik wil wat je jou. Was je er wel? Super tof frame die je zo kan gebruiken en zo kan gebruiken. Dus heel erg leuk om hier een taartje in te doen. En volgens mij kan hier precies een taartje in van ja, zo'n middeltaartje. Volgens mij is het 20, 22 centimeter of zo. Heel grappig, kijk dan. En ook leuk om naar beneden te laten lopen, bijvoorbeeld in een stuk. Of ja, gewoon een apart stuk mee te maken. Komt een DIY mee online.
helemaal in mijn hoofd. Deze. Ja, wij houden wel van roze, hè? Ja, tegen. Je sterf vindt roze ook leuk, hè? Ja, ik ook. Jij ook, ja. En mama. En mama. En papa. Papa roze mooi? Ja. Deze super toffe vaccinehouders zijn iets groter. En het is een beetje rosé-kleurig en met goud van binnen. Dus die kleuren straks ook heel leuk door. En die zijn in een setje van 3. Deze had ik ook bedacht als een DIY, maar ik denk dat alles ook los op de webshop komt. Maar hier heb ik 2 maten van besteld. En zoals je ziet zit er een klein houdertje in, dus je kan een heel klein stukje oase in doen of gewoon losse bloemetjes. Heel mooi dik glas en het is een beetje parelmoer-achtig op een industrieel framepje. En daar heb je dus ook een ander formaatje van, dus daar kan je leuk met hoogte werken. Maar er komt dus ook nog een DIY mee online, dus er komen veel DIY's, maar heel erg leuk. Dit is een kaas van P&D en ik was hier echt verliefd op toen ik dit zag. Als je van aparte dingen houdt, dan hou je hier ook vast van. Jongens, kijk dan. Hoe tof. Echt geweldig. Het is heel dik glas. Hij is dus van P&D. En kijk die binnenkant ook, hoe dat geglazuurd is. Echt heel, heel, heel tof. Wauw. Super toffe schalen, hè? En hier zit iets, ik weet niet of je dat goed kunt zien. Maar zit een werkje op, een beetje gesticht. Heel tof. Hier ga ik een bloemstuk ook maken. Super toffe, maar wel kwetsbare bollen met schelpjes. Zo, ik heb zoveel leuk dat de kaart ervan vol is. Maar deze lucht is echt heel tof. Misschien dat ik deze ook in een bloemstuk ga verwerken. Of we gaan natuurlijk wat meer richting de zomertijd. Dus dan is het heel leuk om daar iets mee te doen natuurlijk. Dus dat is deze met schelpjes. En Lieke heeft ook een klein schelpje. Deze super toffe huisjes. En ik had hier in mijn hoofd om een heel mooi parallel bloemstuk in te maken. Dus weer gewoon een leuk DIY. Deze is ook heel tof. Ook gewoon DIY. Maar ja, ik zet denk ik alles gewoon los in de webshop. Hier kan je zelf een mini tuintje maken. En er zit zelfs verlichting in. Heel erg tof. Het is ook heel mooi dikke glas. Daar ben ik blij mee. En er zit hier onderin zit een lampje. Kijk hoe dat werkt. En of er al batterijtjes in zitten. Ik denk dat er nog... Oh, er moeten nog even batterijtjes in. Er zit 3 keer AAA in. En er zit daar een lampje onderin. Dus dan kan je dat heel leuk s'avonds met sfeer aandoen. En natuurlijk heel leuk om dan hier onderin een mini tuintje te maken. Of iets met droogbloemen, ook heel tof. Ja? Ja. Zo uit. Heel tof. Dan deze dimlade. En het leuke hieraan is dat die van beton is. Dus echt heel tof. Dat is natuurlijk net even iets anders dan een houten dimblad. Heel leuk op tafel. Mooi. Echt heel tof. Dan hebben we dit leuke setje. Of tenminste, je kan al een setje, maar je kan het ook los. Het is meer oud roze. En zij weer dat luxe craquelé bewerkt. Heel erg tof. En die heb ik dus in het vierkant. Ja! En in het rond, ja, een andere vorm. En die heb ik ook in deze. Ik vind het echt zo'n tof setje. Echt heel erg leuk. En dan had ik ook deze. Die liet ik net ook zien dat ik daar 2 maten van had. Ik denk, laat ik het toch even zien. Kijk, dan kan je dat heel leuk zo naast elkaar doen. En kan je ook leuk verbinden en eventueel of gewoon losse kleine stukjes opdoen. Heel erg tof. Goed, dat was het volgens mij allemaal wel. Ik ga het allemaal eventjes uitpakken en ik ga zorgen dat het op de webshop komt, zodat jullie het ook kunnen shoppen. Hè? Ik heb heel veel zin om mee aan de slag te gaan. Ik ben benieuwd waar jullie graag als eerste een DIY video mee willen zien. Laat even hieronder weten en wie weet zie je dat dan binnenkort. Daarnaast ben ik ook even benieuwd naar hoe vaak jullie graag een DIY pakket willen zien. Of dat 2 keer is, 3 keer, laat het ook hieronder weten. En ga lekker aan de slag, ik ben er heel blij mee. Zo, de M's staan klaar voor de bestellingen. En morgenochtend komen nieuwe bloemen binnen. Ook van de DIY pakketten, dus die gaan we morgen allemaal verzenden. En ik heb nog heel wat bestellingen van boeketten. Maar dat is ook voor morgen. Dus dat zien jullie in de volgende vlog.
Ik heb nog een kortingscode voor jullie, namelijk Carlijn 10. Daar krijg je nu een 10% korting op de nieuwe collectie die vandaag is binnengekomen. Dus dan kan je nog even leuk shoppen met korting. En ik hoop dat jullie weer een leuke vlog vonden. Vond je het leuk? Doe een duimpje omhoog. Abonneer gratis op het kanaal, dan blijf je op de hoogte van alle leuke video's die ik maak. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken en dan zie ik me de volgende keer weer. Doei!